Goedemiddag. Het ski-ongeluk van Prins Friso Juster zorgt voor een soort extra drukte bij de skiskwallen. Vooral de vraag naar veiligheidspakketjes neemt ta. Om te variësvakantie hoe een week uiteenzetten en een soort vriezen met skivakantie gaan, is het topdrukte bij skiskwallen. Er worden extra lessen na, maar ook de uitrusting moet nog gecheckt worden. Vooral nu binnen de veiligheidspakketjes in trek. 70-80% van de mensen bloot op een piste skiën. Maar die 30% die het afpiste gaat, die vragen naar de verhuur van die afpiste spullen, zoals lawinepiepers, avalon, airbags, die wordt nog wel groter. Prins Friso bedarre juster onder de lawine doet er in het eerste Riekse leg boeten de piste skieden. Hij lijkt nog heel tijd met gevaar voor zijn libben in het ziekenhuis. In Hielpen werd van de een grote verkeerschaos om mensen het kruiend ijs bezochten. De politie die een oproep om mensen om net meer naar het stadje te komen. Er stie een lange file van Warkum naar Hielpen en rondom Hielpen weer een grote parkeerprobleem. Voor de IJsselmaardiek lissen de ijs kotsen meters heeg en mensen kwamen uit het hele land bij om het natuurspektakel te zien. Netjes steende de oproep van de politie bleun de mensen komen met opstoppings als gevolg. Sven Kramer is de eerste dag op het WK Allround goed begonnen, al wie disqualificatie wel heel dichtbij. Op de 400 meter riet Kramer een tijd van 36,70, maar daarna waart het pas spannend. Want tijdens de rit de vrouwenvoudig wereldkampioen 2 keer hoe de middenstreek rieden. En dat mag net. Skiesruchters boegen haar na de rit hoe de beelden en tonen clementie. Kramer bleu in het toernooi. De 5 kilometer woon hij daarna met uitjoging en dus giet Kramer naar de eerste dag onder leiding. Maar het Leenstra presteert teleurstellend op de eerste dag. Ze is net fit. Irene Wust hield na de eerste dag bij de vrouwen onder leiding. In Friesland is het carnaval weer uiteenzet. In Snits dit hier maar een Frieske primeur. Prins Carnaval is een vrouw. Prinses Trea de eerste. En als een wierenprinses die het neeuwers die hier zwaaide Trea de eerste naar het publiek langs de carnavalsoptocht in Snits. Ik de luid en gein emancipeerd, maar mijn lietse stapjes, want ik in Snits, dat de komende dagen drabbelterpjet, konden net alle mannelijke leden van de Rie van Alphen een prinses dadelijks waarderen. Ik moet zeggen dat er een schok door de vereniging ging, maar nog zelfs onder de Raad van Elden, die schrokken mij eigenlijk dood dat het eigenlijk voor de eerste keer nu plaatsvond. Maar de inhuldiging ging terug en als de eerste Frieske carnavalsprinses mocht Trea Dam-Elzinga de traditionele Agema-bokaal voor personen die haar speciaal inzetten voor de Snitser Mierskip, hoe lang je onder Blauwhuister Dakkapel, huisband van de Snitser carnavalsvereniging, die er dit hier mee ophoudt. Een makkelijke reis wie het net, maar Sint-Pieter is er dossie slagen om Joert in Grauw te komen. De kaders van Grauw stienen van de morgen weer vol met blieren bijen, want het weer tijd voor de traditionele intocht van de Goed Helligman. En voor Sint-Pieter wie de reis dreig, want op gwonplakken nog ijsresten liggen. Bar, het ijs wie dik, dus we konden moeilijk terug in komen. Spannende reis. Ja, spannende reis. Wis en waarachtig. Sint-Pieter is een collega van Sinterklaas en hij deelt cadeautjes uit om bijen. De drafbaan in Wolvergeer, die in 2010 nog viert weer, had na 2 wedstrijdseizoenen een heeg onzien gekregen in Europa. En omdat de baan bij Franse gokkers populair is, binnen de inkomsten echt goed. Er binnen miljoenen in stutsen om een kwalitatief mooie accommodatie te krijgen. Een kwart van alle wedstrijdseries wordt uitgestuurd op een Frans sportkanaal, dat een paar miljoen mensen naar joggen. Dat smiedt alle keren een ton onwinst op. De Fransen binnen het takomseizoen dus wel weer nedig. Het gaat eigenlijk elk jaar opnieuw bekeken worden. Dus wij moeten elke keer ons weer bewijzen. Dus elke koers telt, ook voor ons. Maar we zijn vol optimisme gezien de laatste evaluaties met Frankrijk. Ze zijn heel enthousiast over ons. Stakkermeer is er in Frankrijk te zien op televisie. Zeker weten. De baan is heel tijd populairder geworden. Hier is de trainers, wedstrijdrieders en publiek uit binnen- en buitenland komen naar Wolvergitta. Het waren dan nog daar in besluit. Ik joen en vannacht nog een soort delslag en er stiet een hudde zuidwestenwind. Het wordt 8 graden. Morgen sneeuwbuien en dan 5 graden. Het kan glad worden. En in de nacht van snijden op man die enkele graden frost. En ons weer het nijs in het kwad. Aanstom 6 uur melden we u weer, maar een langer bulletin. Graag ontdaan.